Ze krijgen wat te eten. De 43 postdoen uit Gelderland. Marcus Brander van Beestersweg past goed op zijn nieuwe doen. Het is ophellen uit Beuningen. Bij man en vrouw van 83 en 84 hier. Ik kon aan rennen. Die hier wat infusie in de voet, met een zakje bloed. En zijn vrouw die kreeg één keer in zelf, die kreeg ze 2 zakjes bloed. Dus die mocht absoluut niet meer in de hakken komen. Net leuk voor die man en voor die vrouw ook net. Dat ze op deze manier de dongen weer eruit zien. Die man zijn heel leven erin steekt. Neem ik gewoon en dan willen ze ophellen en dan is het afscheid nemen. De beste bescherming had de doden in beslag genomen. De waardmei spoed zocht naar een plakje. De vogels vonden onderdak in Beestersweg bij dodenleerfaber Brander, die ze van de polier redden woer. Ik vond dat ze dan knap uitzeggen, ja. En we winnen wel een paar bij die wat minder winnen, maar je winnen knap nog aan gewicht en ja, die winnen net meer. Nee. Even de tafersjoghouder van de beste bescherming is het een verdrietelijk verhaal voor de eigenaars die het 56 jaar lang doden houden ha. De mensen zijn blij dat er een nieuw adres is gevonden voor de duiven. Maar het is wel een dubbel gevoel, want ja, de hokken staan nu leeg. Dus dat is ook wel weer heel confronterend dat het einde hobby is. De nieuwe eigenaar, Marcus Brander, zei daar dat hij het echt weer op de hichte houden zal van de zoens en de prestaties van de doden. Dat ben ik gewoon pas doen. Ik heb een wedstrijd met verleden worden. In Frankrijk wij horen wij zijn, maar wij komen willen. Dus dat doe ik zelf ook. Dus, Zit er kampioen tussen? ja, leuk het hoopje. Ik kan het nog net garanderen, want ik heb iets lang van die man net jongen. Maar ik ken ervan u dat er wel knap meer tussen zit. Ik ken er nog Riek van Werk. Nou, daar doe ik ze net voor. Ik heb het voor mijn plezier.